En dan ga ik de sponsoren opnoemen, zodat we ze op deze manier kunnen bedanken. Courtyard by Marriott natuurlijk, Paramaribo, ATV, Carbo Bier, Fernandes Bottling Company, Yummy Wars. De decoratie vandaag is van van drummen en die hield van zo'n Winti Poku. En Winti Pokus en zingen in het kerkkoor. Lies Iko, zijn laatste ademing. Wilt u naar voren komen met een luid applaus? Bas en deze achtergrondzang ik heb net gespeeld. Moesten we ons uitslopen voor ze? Of niet? De imitaten, ik heb het over mij, toch? Dat nee. Ik heb het